Gerard Reven, een van de verneemdste Nederlandse schrijvers, waard je het ere in Greunterp. Reven, die in 2006 stoor, wennen hier van 1964 tot 1971. Voor zijn wenning huizen Het Gras waard een plaquette ontbleerte. En dat dienen de beide ex-partners van Reven, die de schrijver Tijgertje en Woelrad neemden. Het is wel erg beladen en erg emotioneel voor mij in ieder geval. Hij was zelf niet op het idee gekomen, denk ik, maar als hij het gezien had, had hij het vast mooi gevonden. Ja. Ook even goed als het ruwhouten kruis dat er eigenlijk had moeten komen. Ja, daar zijn wij van overtuigd en wij zetten dus het voort. In de geest van Reven, die het op lettere leeftijd katholiek was, werd de plaquette inzegenen door de pastoor. Goede God, wij zegenen deze steen, deze plaquette. Mogen alle mensen die hier komen opnieuw verbonden zijn en blijven met het goede wat door deze mens tot ons is gekomen. Dat vragen we u in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Joet wie ik het begin van het 2018-project Reven in Friesland. Maar een fiets- en kuierroute en een tentoonstelling over de schrijver, die tropbruts met zijn boek De Avonden. Voor de gasten wie er Joet een meal, het favoriete eten van Reven, had er vreun op visite kwamen. Verhaalden uit de vriezer, uit de vriesvak van de ijskast. Altijd een diepvrieskip. Een friekie. Een keiharde bal. Een friekie, diepgevroren kip. Of 1 of 2. En dan natuurlijk waanzinnig veel knoflook en een hele fles rode wijn tenslotte in de oven. Zodat het daar, en dat was natuurlijk het kipje rozijn.